Hallo, hallo. Hallo. Welkom Leeuwarden. In Leeuwarden. Yo man. Er hoeft niks aan me te vragen. Ik weet het antwoord toch niet. Want ik ben fucking dom. Maar net zo dom als jij. Hallo, ik ben Laurens en ik speel in de punkband Graaf Landgraaf. En we zijn hier om te praten over vrijheid. Nou, vertel maar eens, wat is dat voor jou? Wat is dat voor mij? Voor mij is het denk ik... Het is een transformatie geweest. Toen ik wat jonger was het vooral dat niemand me iets kan vertellen en dat ik mezelf kan ontplooien op mijn manier. Maar nu ik wat ouder word, zie ik toch wel dat een van de regels die je soms door in je vrijheid beperkt voelt, zijn er toch wel eigenlijk om de vrijheid van ons allemaal te beschermen. Dus het is eigenlijk een actief gesprek in mijn hoofd. Het is van hoe beschermen we de vrijheid voor het grootste goed, zo goed mogelijk. En ik denk dat we daar op sommige gebieden goed mee bezig zijn. En ik denk dat we op sommige gebieden heel eng en backsliden zijn naar mensen die hele enge ideeën over vrijheid hebben. Fuck de maatschappij. Fuck de maatschappij. Fuck de maatschappij. Fuck de maatschappij. Ik denk ook dat we nu op een moment zijn waar we onszelf moeten afvragen. Ken je de intolerantieparadox? Dat van, oké, we willen alles kunnen zeggen wat we willen zeggen, dat is vrijheid. Maar nu komt er een groepering die heeft zoiets van, ja, als ik mijn vrijheid gebruik, ga ik die gebruiken om andere mensen hun vrijheid af te nemen. Zoals de PVV bijvoorbeeld. In mijn hoofd denk ik dan, nou, het is goed voor de vrijheid om onze capaciteit tot onvrijheid nu even selectief te gebruiken. En om die mensen echt helemaal de vergetelnis in te cancelen. Maar dat is dus het actieve gesprek, denk ik. Waarom je vrijheid samen maakt. Heb je je wel eens beperkt voelt in dat opzicht? In je vrijheid? En dan heb ik het niet even over fatsoen of dat soort dingen. Maar... Nee, ik ben enorm geprivilegeerd persoonlijk. Ik heb mijn hele leven lang alles kunnen zeggen, overal waar ik ga. En de enige kritiek of limitaties die ik krijg was echt persoonlijk. Dat iemand gaat zeggen van, oh nou, dat had ik niet zo gezegd. Of kun je meer fatsoenlijk zijn of zo. Ik zelf heb echt eigenlijk wat ik iedereen gun. De privileges die ik heb. Klinkt dus een tof leven. Het is een fantastisch leven. Het is alleen heel moeilijk om te genieten als ik gewoon zie dat andere mensen gewoon dat helemaal niet hebben. Voel je je schuldig? Ja, enorm. Ja, echt heel erg schuldig. Ik voel me echt heel erg schuldig. Naar wie? Ik voel me schuldig naar mijn zusters en naar mijn broeders met een huidskleur en naar mensen die over een denkbeeldige lijn in de grond zitten waar ze daarna helemaal zonder vrijheid moeten leven. Ik schaam me ook heel erg voor mijn land. Dat we inderdaad de vrijheid gaan vieren, maar wij zijn op papier door de belastingtrucjes die we op de Zuidas doen, de grootste buitenlandse investeerder in Israël. Ik denk dat we mogen wel iets meer schuld voelen, we mogen wel iets meer, wat het ook is, wat ervoor zorgt dat je gaat reflecteren in je hoofd. Dat mogen we heel pijnlijk en hard voelen in ons brein, zodat we gewoon gaan opleven naar de standaard waar we onszelf al een schouderklopje mee geven. We voelen heel vaak, vind ik, in gesprekken met mijn mede-Nederlanders, vooral de geprivilegeerde soort, alsof we er al zijn. En nu moeten sommige mensen maar gewoon, they need to catch up. Maar we moeten wel in de spiegel gaan kijken, ben ik bang. Is 5 mei, bevrijdingsfestival, nog steeds de goede vorm om de vrijheid te vieren? Het is minstens een doel waar denk ik veel mensen op af gaan komen. Ik denk naast de muziek die gaat spelen zijn er ook heel veel plaatsen waar mensen hierover gaan praten. En ik zie daar wel heil in. Ik denk
alle nationalistische dingen die gebeuren, daar schaam ik me dus voor. Dat vind ik heel erg cringe. Als je op bevrijdingsdag met een Nederlandse vlag gaat rondlopen of zo, alsof wij iets met de bevrijding te maken hadden. Heel veel mensen die door de nazi's werden afgevoerd, was gewoon de Nederlandse politie toen de tijd die het ging doen. Dus we mogen eigenlijk niet zo trots zijn. Maar ja, het maatschappelijke actieve gesprek over wat betekent vrijheid voor ons, waar we ook een beetje dat geluid mogen geven van oh, misschien is het nog niet af, misschien is het juist een heel actieve bouwval met een heel goed fundament op sommige plaatsen, maar doen alsof dit af is gewoon tegen de rest van je mensen zeggen dat je geen ogen hebt, weet je wel. Dat gesprek wil ik wel heel graag op bevrijdingsdag hebben, op het bevrijdingsfestival. Wat gaan jullie doen? Lekker spelen? Wij gaan een paar nieuwe liedjes spelen, die ook veel gaan over mijn struggles met dit huidige moment. Die schaamte waar ik het over had. En dat er een soort van die plaats voor vrijheid en een goed leven in het hoofd van mensen is in commodificatie veranderd. En I guess ik wil dat gesprek opengooien. Ik ga ook een liedje spelen over de genocide in Gaza. Heel veel dingen die ik in dit gesprek heb gezegd, daar gaan die liedjes over. Maar dan in de vorm van hardcore punk. Waar je ook dikke beuk mee kan doen als dat je flavor is. Dus dat is ook leuk. Zie je 5 mei? Zie je 5 mei? Eloquente klutser.